Edwin Evers is ook dit jaar met zijn band van de partij bij Live het Amsterdamse Bos. De radiomaker, die eind vorig jaar stopte met zijn ochtendshow op 538, staat op vrijdag 13 en zaterdag 14 september in het Amsterdamse Bos. Evers stond ook vorig jaar met zijn band in het Amsterdamse Bos. Toen wist hij volgens de organisatie een flinke indruk te maken tijdens twee uitverkochte shows. De Edwin Evers Band is de vierde act die is toegevoegd aan de line-up van het nieuwe seizoen van Live het Amsterdamse Bos. Ook De Dijk, Paul Karak en Band of Horses verzorgen deze zomer concerten in het openluchttheater. Vrijdagochtend begint de kaartverkoop, maakt de organisator Friendly Fear dinsdag bekend.